De marathon van Snits had dit hier 1000 deelnemers meer als verliezen hier. Daarmee komt het totaal op 100.000 deelnemers. 4.000 mensen doen mij aan het kuieren. De start van de eerste groep wie van de morgen om 9 uur op het Martiniplein in Snits. Goeiedag man. Hoi, goeiedag. Ben je er klaar voor? Ja, we zijn er klaar voor, hè? Ja? Jawel. Ja. Pet mooi op. Ja, zeker. Dat is wel mooi, hoor. Ik ga de zinnen net in de nek, hoor. Ik ben het reden, hè? Ja. Ja. Wandelen brengt je bij jezelf. Stap voor stap laat je allerlei schillen van de drukte van de dag vallen en kom je bij jezelf. En ja, ik vind het heel, hoe noem je dat tegenwoordig? Heel mindful. Ik word er heel rustig van. Nou, ik ben 81 hier. De vet is er wel een beetje uit. Vroeger roemde 6 kilometer in het uur en nu is het 4 uur. Maar ja, dat hindert niks, dat docht de leeftijd. Om eerlijk te wezen vind ik dat maar 42 kilometer in 81 jaar nog altijd een hele prestatie, hè? Nou, dat is ik zo. En daar moet ik altijd nog voor danken. Maar denk je dan net 81 jaar, nou, ik vind nou wel genoeg, ik ga lekker op de bank? Het is een, nou ja, je denkt bij jezelf, je hebt dat altijd niet, je wil het proberen vol te houden. Hè? En zolang het kan, moet je het doen. 2500 deelnemers draven de hele marathon en 400 mensen draven joen 42 kilometer. Oftewel de volslijne marathon. Het is de tweede keer dat het evenement om een Snitser Marathon georganiseerd wordt. Nevens de organisatie is deze marathon te vergelijken met de Slachtenmarathon. Ja, nee, maar de Slachtenmarathon, dat is vooral de genieten van het groene Grijdeloon van Friesland. En de Snitser Marathon is het wetter, om het wetter heen. Dus alle mooie dingen van Friesland zitten in beide marathons.